Goedemiddag. Hoi, goeiedag. Ik ben een koffie. Nou, als je dat hebt, wel man. Dat was even zoeken naar nummer 7. Zo? Ja, want het is als je erin komt, Ja. dan ga je van 17 zeg maar, hier jouw naast buren zeg maar. Ja. En dan zegt de pompon waar je hierin moet zeg maar. Zij is je huis zeg maar. Ja. En dan heb je ineens nummertje 9. Ja. En nou, nou hebben we 7 gevonden. Dat was even zoeken. Als je naar de foto zat. Ja, want ik had niet op mijn telefoon gekeken, zeg maar. Ja. Want ik had nou mijn telefoon erbij gepakt en toen zag ik het eigenlijk aan de kleur van het huis, zag ik dat ik in de richting zat, zeg maar. Ja. Dus toen had ik het zo gevonden, zeg maar. Ja. En wil je dan gewoon de betontegels 55 gebruiken of had je iets anders in gedachten? Gewoon de grijze tegels. Ja, gewoon een grijze betontegel, zeg maar. Wat beton is. Ja. Dezelfde kleur als gras. Van 30. Ja, Joost. Ja, dat is gewoon een betonnen tegel, zeg maar. Ja. Moet je de melk en suiker weer? Melk, alstublieft. Alleen. Maar ik zit met die zit achter met onkruid, met die dissels. Die zitten verschrikkelijk diep. Ja, wat je al aangaf, zeg maar, in je beschrijving, zeg maar. En ik wil daar dat die wortels er helemaal compleet uit zijn. Ja, daar hebben we echt afscheid van neemt, zeg maar. Ja. Maar jij gaf aan, zeg maar, in de mail dat van je meter tot 1,5 meter. Maar zo diep zitten ze niet, hoor. Nee, dat heb ik van de meesten al gehoord. Ja, want dan wordt er al een zware operatie, zeg maar, om dat te ontgraven, zeg maar. Want dan ga je wel werk op je nek halen, hoor. Want wat eruit komt, moet er in principe ook weer terug in. Dus ja, dat kost, in wezen kost dat allemaal veel geld, zeg maar. Kijk, en als je in zo'n 30, echt op een 30, 40 centimeter zit, dan heb je al heel veel te pakken, hoor. En dan schil je hoeveel op heel de achtertoon eruit halen. En dat scheelt nogal wat in het budget, zeg maar, aan de andere kant. Dus, nee, ik begrijp wel dat je ervan af wilt en dat is ook een goed gegeven, een goed iets, zeg maar. Maar ja, de wortel, die kan geen meter diep, zeg maar. Ja, of je moet echt een boom hebben, maar dissel is ook een ingehaald kruid, een onkruid, zeg maar. Ik kom al ieder jaar terug als je gezaaid heeft, zeg maar. Maar ja, het is geen vaste plant, zeg maar. Dus dat is wel een vaste gegeven, zeg maar. Dus Ik dacht. Dat was mijn advies ook dan, zeg maar, direct om te zeggen van, zo diep gaan we niet, zeg maar. Zo diep ga je. Nee. Want ja, dat is ook een beetje, echt de uiterste, zeg maar, om het af te graven. Want dan rij je de rand en dan kan je bijna een compleet huis opbouwen. Zo dan het pakket doe je erin. Dat heb ik er al een paar gezegd, want als de meter dat is veel te diep. Ja. Ik ben zelf al teruggeschroefd van, als alle wortels maar uit die tuin uit zijn, dan vind ik het al goed. Dat die maar niet terug. Als je die maar niet terug ziet in het volgende seizoen, zeg maar, als hij gaan groeien, zeg maar. Ja. Nee, dat is een heel mooi leuk gegeven, zeg maar, als dat helemaal niet gebeurt. Want dat is nog een onkruid, want als het eenmaal gezaaid heeft, dan kom je ook, heel moeilijk vanaf, wat zo zeggen. Ik ken het achter gewoon niet meer de baas. Dus ik denk, nou, dan wordt het gewoon natuurlijk straat. En ik had een klein tuintje, heb ik die foto ook al gezien. Een kersenbol, aan de andere kant een grasveld. En dan wil ik allemaal weg hebben, ik wil dat allemaal gewoon bestraat hebben. Bestraat hebben en gewoon één vlak tegenslag. Eén vlak en klaar, ja. Ja, dat je misschien zo'n potje of zo opzet of zo, of in die richting. En je potje her en der en dan
is goed zeg maar. En voor, dan wil ik dat ook, dat de wortels weg zijn, dus ook zo'n kleine 30 centimeter uit. Oh ja, en ik wil ook voor en achter wil ik, voordat er het zand in komt, worteldoek. Ja. Maar dan dikke en dubbel. Ja, juist, ja, dat stond in de omschrijving. Dat is gewoon, of tenminste, iets wat dubbel erop zet. Maar. Ja. Dat stond ook in de omschrijving. En dan voor, er kwamen er al met een paar tips. En ik denk, ja, dat kan ik één keer wel doen, en een keer niet. Ook gewoon grijze vierkante tegels, net als achter. Ja. Niet net als nou die grindtegels, maar dan zit je met het stoepje bij de voordeur. Ja. En dan wou ik aan de zijkant wou ik dan weer die paaltjes gebruiken die ik rondom die parasol, zeg maar, die nou rond de borden staan neem ik aan, als ik het goed begrijp, die dan langs de zijkant wegzet en dan de tegel erin maakt, zeg maar. Maar dan die verhoging bij de voorruit ook weer naar boven voeren. Dat je altijd bij allebei voor bij het raam ook met je trappetje kan staan of iets, dat je het raam sowieso nog een keer kan wassen of zemen. Dat je dat niet, dat dat wel in principe gelijk vloers is, zeg maar, met de hoogte waar nou mijn klompen staan, zeg maar. Ja. Onderkant dubbel, zeg maar. Ja. En dan langs de voorkant, ook die kant op. Dat ik dan ook net als bij de voordeur... Ja, gelijke hoogte hebt, zeg maar. Ja. En dan, dan moeten we dan terzijde tijd, tenminste als de dom op hand, een 2 tegel hebben, zeg maar. En dan, omdat ik op een hoekhuis woon, kan ik dan niet zo gewoon zo open laten. Dan moet ik wel wegleggen. Ja. En dan hadden ze het over dat je die hebt stenen, maar zwarte stenen bielzen, in de vorm van bielzen. Ja, er is zoveel variatie in. Ja. Want ik neem al dat je het een klein beetje af wil scheiden, zeg maar, dat het in principe arceert wat van die uur, zeg maar. Ja. Want anders nemen ze allemaal de binnenbocht op een gegeven moment. Ja. Kijk. Er staat al wel een televisiekastje staat er onder, onder die boom, maar toch je wil toch de grote boom en mijn struik. Juist, wil je toch een beetje kunnen zeggen van let op, dit is van mij. Ja. Toch? Dat, ja. Ja, je hebt ook wiels in, je hebt een soort stapelblokje, dat is nou lang. Ja, ik heb nou mijn boek liggen in de bus, zeg maar je kan verschillende dingen uitzoeken. Wat je zou zeggen van nou, dat vind ik mooi. Of tenminste, dat zou ik graag willen, want zo denk ik. Ja, ik ben er zelf wel heel erg moeilijk in. Nee, maar ik moet wel... Dan zeg ik gewoon tegen de straat, maak er maar wel mooi van. Rij je niet heel hard door de straat, wat ik feitelijk niet maak? Nee, ja. Maar ze doen het wel, zeg maar. Ze doen het wel. Ja. Als jij het nou zo mooi maakt, dan zou het dan hebben wij een punt, zeg maar, dat het goed is, zeg maar. Ja. Merci. Hadden ze er veel op gereageerd? Een stuk of 11 man. Oh. Er waren er uit Rotterdam die reageerden. En toen had ik toen al terug gereageerd. Ja. Toen iemand stelde die het uit. Ja, ik vond mezelf ook nog wel ver om niet te kunnen op de straat in Rotterdam. Wat zei hij? Ja, reageer dan niet. Tenminste? Nee, hij op een gegeven moment hij had een afspraak gemaakt. Ja. Die kon hij niet nakomen. En als je dat weer hier gemeld, dan zullen wij een andere afspraak maken. Zondag, maandag. Ja. En nou, de kies maar tegen me. En hij wel ik heb het al eerder gewonnen. Ja, ik had jouw mailtje van wanneer vrijdags of donderdags, als jij hier iemand ook willen hebben, zeg maar. Ja. Maar ik had het wel afgelezen, zeg maar. En ik had ik redde het zelf niet, want ik had deze week nog een klus dan, die hebben we afgemaakt dan, zeg maar. Ja. Dus ja, toen heb ik maar gereageerd van, tenminste, we zijn zo bij elkaar gekomen dat het zo opging, dat ik vandaag mocht komen, dus ik ben gelukkig. Vanmorgen heb ik nog een klusje afgemaakt, een klein klusje.
tenminste, moest er al weer opgehaald worden bij iemand. In de hoogste waarde. Maar die onttrekt alles. Ik woon er nu 13 jaar. En ik ga je, tenminste, dan mijn dingen, dat ik aan het einde van, tenminste, beetje einde van het jaar ga je dan ook eens wel weer voor de derde keer opnieuw eruit halen, omdat het weer zo niet weg is. Ja. Jongens, ja, hier heb je dan niet zo een beetje klein, zeg maar. Maar bij ons heb je dan de bovenlaag een beetje grond en dan zit moe onder. Ja, dat klinkt, ja, lieverlee klinkt dat in. Als je bij ons nou een zakje cement weggooit, in de tuin zeg maar, dan voel je het, ja dat is overdreven, voel je het veren. En dat is, ja dat is bij ons hoor. Daar hebben wij de 7 merken van. Daar hebben wij de naam 7 merken van. En allemaal met dat moeilijk te maken, want er haalt ook zout uit en al die dingen. Ja, tenminste, ik vandaar ook de naam Moerdijk. Want dan brachten ze vanuit 7 merken, brachten ze dat allemaal naar Moerdijk, omdat daar het haven was. Ja, ik heb de geschiedenis voor 7 merken, dat heb ik wel een beetje... heb je ook interesse voor dit? Dat had mijn interesse wel, ja. Waar ik nog steeds niet uit ben, in 1284 bestond Zevenbergen ineens omdat die stadsrechten had. Toen was er al een kerk, toen was er al wat anders. En dan vertelden ze over dat verhaal over die boer en dat zo die 7 bergen zijn ontstaan. En dan vraag ik me eigenlijk nog steeds af, hoe heet de 7 bergen voordat ze die 7 bergen hadden? Want ze kan er niet, zeg maar, in het geval wat u nu nou noemt, ik kan ze niet ineens. Het is niet op een of andere daar ontstaan. Nee, zeker niet als er al een kerk staat. Want je hebt ook niet meer 2 jaar over recht al, toch? Tenminste, nou, jij toen nog niet. Nee. Neem ik aan, wat zo zeggen. De laatste dag van de Dakar-rally te volgen. En hoe gaat het? Maar hopen dat ik hier heel veel geluk heb. Ja, want je moet 7 minuten zoveel goed maken, hè? Ja, het is jammer dat je in die 4 of 5 etappen zo getold hebt even, hè? Ja. Ja, als je dan die mannen van Kamas bezig ziet, ja, de dood op de radio hoor. Ja. Die rijden net niet normaal. Ja, ik kijk het zeg maar een dag later. Ja, nog wel het rest niet, want dan moet ik een beetje zeggen, maar... Ja, als je internet hebt, moet je bij Rally Maniacs moet je kijken. Hoort je dan kan je dan... Dan heb je hem... bijna... ja, dan kun je zien wat je ooit krijgt, of niet? Ja, nee, dan moet je hier. Kijk, hij is net vertrokken. Ze zijn nog maar met 3 man zijn ze nog maar vertrokken. Ja, want hij mocht als eerste weg nou, toch? Hij mocht vandaag als eerste. Want dit is en hij is al... Oh, ik hoor. Zijn de motorrijders. Nee, hij is nog niet bij 1, maar hij is net vertrokken. Ja, dat kan het bijna niet dan, zeg maar. Het is de laatste dag, dan moeten ze nog een heel eind rijden. Voordat ze in Valparaiso zijn. En dan moeten ze over de Bordes heen. Dan moeten ze met de vrachtwagen er neven vanaf gaan. Ja. Dus dat... ja, maar dat is... Oh ja, dat is nou ook. Voor ons is dat van 8. Ja, voor ons is dat van 9. Om 3:30. Ja, het zou wel mooi zijn, maar ja. Net als Peter Verslooy, die had ook de pech dat die liep ook niet zoals het moest, zeg maar. Zo gaat het wel jammer, hè. Ja, wat denk je van Hans Steentje? Ja, die is altijd zo goed geweest. Die heeft alles tegen. Ja, ik heb volgens mij een hele grote duif. Kijk, als er nou één wiel aanvalt, dan kan je zien. Hé, wielers liggen op de grond. Maar als er nou iedere keer een elektrische storing hebt of iets of in die richting. Ja, dan heb je ook zoiets van, en dat is niet dan één etappe, nee, dat zijn er natuurlijk nog aangeraken met elkaar. Dan heb je ook op een gegeven moment zoiets van, nou, inpakken en wegwezen en dan niet nog. Maar ja, dan heeft Peter Verslooy uiteindelijk hetzelfde probleem gehad. En Marcel van Vliet, die heeft de laatste 2 etappes ook keer aan het niet. Ja, nou reed hij de laatste keer even goed. Die mannen hebben ook een eigen website. En dan hebben Olaf Mol ingehuurd, dat is degene die op die Formule 1 staat. En die doet elke avond een programmaatje maken en dat kun je via filmpje kun je zien. Ja, want dat is Erik Verloon. Die zijn met die
Wat is dat? ARX. Ja, of zoiets. Ja. Maar als je nou toch iedere keer je blauwe belt, of hoe noem je dat ding, gevoetje, die is gewoon weg. Ja. Ja. 2 keer op een dag hoor. Ja, maar dan is dat toch iets niet goed in het. Ja. Dan valt dat toch iets niet goed tegenover elkaar of zo. En ja, het gaat toch zomaar niet kapot, zeg maar. Want dan Brinken die rijdt op met zo'nzelfde auto. En die had direct hetzelfde probleem toch? Ja. En Wevers ook, maar die ligt er al uit. Ja, die zag al, hè? Ja. En nou, Tim Coronel die ligt er ook uit. Maar nou hebben ze het gisteren, dat heb jij nog niet gezien. Ja, dan zal ik het dan wel vragen. Gisteren hebben ze het gevraagd aan, ik denk aan Wevers. Van, jullie konden kiezen uit zoveel motoren. Waarom heb je nou juist net een die genomen? En waarom geen diesel? Ja. En toen zei ze, nou, we hebben alle motoren hebben we uitgebreid getest. En deze is daar als beste van uitgekomen. Zeker daarom hebben we die genomen. Ja, maar volgend jaar gaat er nog wel meer gebeuren, want Citroën die staat ook in als goed is. Peugeot, ja, sorry. Bij Loop en Steens, die gaan we dan natuurlijk. Ja. En dan waarschijnlijk wat Peter Hansel. Die gaat er zeker nou. Want ja, die rijdt met de handrem rond aan. Ja. Is toch helemaal, ja, sorry hoor. Hij heeft gewonnen, hij staat bovenaan nou. Wie? Peter Hansel. Ja? Ja. Die is, hoe heet die, Coma? Ja. Coma is er gewoon voorbij gereden. Dan doet hij toch eens een keer goed. Dan reed je allemaal rondjes, want hij reed samen met Roma en dan reed je expres allemaal rondjes, zodat Roma doorkomt. Maar Roma zei, nou eerlijk is eerlijk, zit die rijden. Hij zei, ik moet u in de strijd inhalen, want anders niet. Dat is ook mooi. Kijk maar, want de Royce Mini is toch 1-2 als het goed is, als alles gewoon normaal gaat. Dan is het ook 3 op. Ja. Nee, dingen zitten er tussenin, de video's. Nee. Wie zat er nou nog tussen? Of was het nou ook mini? Dat is een overal, hoe heet die? Ja, je kan zo niet ook. Hij rijdt ook met een buggy. Net zo in als Carlos Sainz. Ja. Dat is nog niet eens wat je noemt. Maar nou, je hebt wel gelijk, want er staat ook nog steeds de Villiers bij de start. Staat op 4. Dus de Mini staat met 3. Peter Hansel 1, ja. Roma 2, Attia 3. Attia, ja. Dan heb je Taranova, die staat op 5, ook een Mini. Ja. Hodovicis, ook met een Mini, die staat op 6. En er staat er weer een Toyota van Grabowski op 7 tussen. En dan is er nog een van Lavielle, dat is een Fransman, die rijdt met een Haval. Wat dat is, dat weet ik niet. Nee, ja, dat is met wielen. En dan heb je 9, 10 en 11, dat zijn ook allemaal nog minis. Dus in de eerste 10 zitten er 7 minis. Ja, die schijnt. Ja, maar het scheelt, Volkswagen doet niet meer mee. Nee. BMW is er ook eigenlijk niet echt ingestapt. Ja, dat is een mini, hè? Dat is nou niet. Ja, nee, daarom ook, maar die reed vorig jaar of 2 jaar geleden hadden we nog een halve fabrieksteam met een BMW X5 of zo, of hoe was dat? Ja, een beetje 3, weet ik niet. Maar in ieder geval, die deed dat gewoon, die reed toen ook nog 3 jaar mee. Ja, die gaan maar geen geld op pompen, tenminste. Als alles nou mini had, dan gaan alles van mini en dan rij je niet mee en BMW X3 nog een beetje in de vat, zeg maar. Nee, ik vind dat wel mooi. Maar het jaar hebben ze hem toch wel wat zwaarder gemaakt, want als je ziet hoeveel uitvallen, dat is al geteld bij dat hadden we geklaagd vorig jaar. Ja, dat het te simpel was eigenlijk. Ja, dat het te makkelijk was. Ja, en nou nou is het zwaar. Ja. Wil jij het achter nog zien? Ik wil het achter zien, het poortje ook nog niet. Kun je niet op langs? Ja, nee, maar dan pak ik even mijn grond. Want ja. Poort die staat, die is gewoon open.
Dan loop ik even een rondje. Die aan de zijkant, weet je? Ja. En dit is natuurlijk ook niet een keer in de dag gezet, maar. Ja. Want dan heb je hier mooi de tijd tegen. En wat u zelf al zegt, die vallen zo al vanuit. Dan is het tegen. En dan kan je dit. maken en dan kan je niet dat ophouden. Dus dan weet je dat dat al wel zetten. Ja. En dan kan je kijken. Want dan op de tijd is een 100 vierkante afstand. En zullen we op vierkante. Ja, dan mag dat ook. Dan mag je leven niet uit. Want je al van dit wil. En dan ook even. Dan kijk ik al naar. Schoenen uit. Schoenen uit. Dat is gewoon.